Wordt heel dreig, ja. We hebben in elk geval de 80 hellen. Dat weer een prachtig concours. Maar die 81ste, ja, we willen wel heel graag, maar het zal wel heel dreig worden. Die 81ste keer van het concours Piek in Dokkum komt er ook dit jaar net. Ek takom hier wordt het dreig, want mij nog 8 vrijwilligers en een bestuur van 6 is het organiseren haast net te dwan. Daar komt bij dat de directe parkeergelegenheid in de omkrieten ek hield iets krapper en krapper wordt. Publiek, dat is net zozeer het probleem. Die kunnen wel ergens oors parkeren. Alleen nog daar maar we dan ook voorzieningen voor treffen om mensen oerstekken te letten. Maar voor de deelnemers, ja, die kunnen natuurlijk net een kilometer verderop staan. Die moeten naast het wedstrijdveld staan. Om ook makkelijk omspannen te kunnen van het ene rubriek naar het andere rubriek. En dan moeten ze net eerst een kilometer rijden moeten en dan weer weerom. Dus dat jouwt voor het programma dan een heel groot probleem. En voor het parkeren ook. En voor dit soort problemen is net 1, 2, 3 een oplossing. Ook financieel is het net heel rooskleurig. Sponsors moeten weer op een nij oorskreun en opzocht worden. Dus liek het net oors te kin als bezuinigje. Al is de vraag überhaupt of het concours even omkomt. Nou, om een percentage te nemen, ja, we vinden het heel moeilijk. We rennen nou zien heel veel problemen aan. Dus ik denk dat het voor volgend jaar echt een hele lietse kans is om het van elkaar te krijgen.